Haas is met een lietse 15.000 inwoners een van de guttere steden van Friesland. Nevens de meest recente cijfers binnen er maar liefst 62 horecagelegenheden. En dat is de Haaser Horecavereniging net naar het zin. Wat ik om mij heen hoor van leden is er te veel concurrentie en te veel horeca. Doordat er meer horecazaken bij kan binnen, wordt het voor de ondernemers dreger om de holle boppen wetter te houden. Helemaal omdat er winterdijs net een soort te redden valt in Haas. Het verdienmoment is hier van april tot en met oktober en daarna gaan we in een winterslaap van een maand of 5, 6. En dan valt alles wat stil. Dus in korte tijd moeten heel veel horeca's zitten aan diezelfde taart. Hè. Proberen ze zo'n groot mogelijke punt uit die taart te halen. En die periode is vrij kort. En als er nog meer spelers op de markt komen, dan wordt het steeds moeilijker. Bij de winkels in de stad is dat oors. Dat aantal is juist aannam, maar is aan 12,5%. Het is te zien in het centrum dat meerdere gebouwen leegstenen. Dat jouwt ook weer zwaar bij de Haaser politiek. Het is wel 11:55, dus we moeten wel met z'n allen de schouders eronder zetten om die detailhandel te blijven aantrekken. De ondernemers in de detailhandel dealen die zwaargen, maar daar binnen ze minder gut. Lucia van der Meer is voorzitter van de Harlinger Ondernemersvereniging. Zij had een kleerzaak in het centrum. Je zocht nemens even om die zwarte broek. Ja. Nou, ik ga het. Ze ben waar die ben ze hier. Mooi, waar. Ja. Door de economische crisis is het tal winkels flink aangedaan. De ondernemers in Haas lezen daar net heel botwekker van. En daarvoor was er heel vaak een overbewinkeling in heel veel Friese steden. En inderdaad denk ik wel dat door die crisis een beetje het kaf van het koren is gescheiden. En dat je intussen een beetje een gezondere populatie winkelbemanning krijgt. Precies die lettertjes. Leuk, prachtig. Maar deze is die ronding loopt leuk, de kleur is perfect. De Ja, andere vond ik ook net. nou die was korter, maar deze is net even een maatje groot. Ik vind dit net even mooier. Ja. Net sinds in de minder winkels is er nevens van der Meer nog genoeg te krijgen in Haas. Ik denk wel dat vinden wij ook, dat Harlingen een heel compleet winkelcentrum is. En het aanbod van winkels is divers en leuk. Wij hebben leuke individuele authentieke winkels en enkele wat grotere ketens zoals een Scapino kun je hier ook vinden. Natuurlijk is de HEMA een krachtige trekker voor een dergelijke stad. Wij zijn er blij mee. Dochs binnen ze bij de gemeente vol druk dwaande met de binnenstad. Takkenmier wordt er, liek als in andere steden, een binnenstadsmanager ongesteld. Die zal hem dwaande houden met de balans tussen horeca en winkels, maar ook met leegstaan. Die binnenstadsmanager moet kijken van wat is het aanbod en waar missen we nog bepaalde branches, bepaalde sectoren. En dan is het zijn of haar taak om ook te zorgen dat die winkels dan op die manier worden ingevuld. En ik hoop wel dat hij of zij iets kan bereiken om meer mensen naar Harlingen te halen. Maar zeker om de balans te houden en te vinden in het aantal horeca en detailhandel. Ik denk dat de kracht in een stad zit in het gezamenlijk het goed doen. In het gezamenlijk gastvrouw zijn voor het winkelend publiek. En daar zou zo'n binnenstadsmanager natuurlijk prima mee kunnen helpen. Genoeg werk dus om ervoor te zorgen dat Haas, jonken en havenstad, ek een winkelstad bloot.